Jesus for this afternoon. Dank u, zijn allemaal hier voor u gekomen, Jezus. To worship and to adore them. Om u te aanbidden, om u te loven. All the honor, all the glory go to the Lord. Alle eer en alle glorie is voor u, Jezus. Not me. Niks van onszelf. With the power of the gospel. Maar met de kracht van het The evangelie. power of the Spirit. Met de kracht van de Heilige Geest. It's here. Het is hier. The Bible says in the book of Galatians, chapter 1, verse 1 and 2. De Bijbel zegt in het boek van Galatiën 1 en vers 1 en 2. Paul say, Apostel Paulus zegt. Apostle Paul say, it's not by men. Apostel Paulus zegt, het is niet in de kracht van de mens. It's by the will of the Son of the Father. Het is in de kracht van de wil van de Vader. Who raised me from the dead. Wie mij heeft opgewekt van de dood. And my brethren. En mijn broeders en zusters. Praise God. Halleluja, alle eer aan de Heer. My name is Elton Jansen. Mijn naam is Elton Jansen. En ik Soraida Jansen. I am almost, I am 62 years old. Ik ben 62 jaar oud. 45 years ago I came to Holland. 55 jaar terug kwam ik hier in Nederland. 45 years. 45 jaar geleden ben ik hier in Nederland gekomen. I came here for get some study and like that. Ik kwam hier om te studeren. But bad company. Maar ik had. Lose everything. Ik had. Wat had jij? Bad company. Hey, slechte vrienden. Lose everything. Ik heb alles kwijtgeraakt. Seems like the prodigal son. Omdat ik hetzelfde als een verloren kind. Far in the far country. Ver in de stad. Alone. Alleen. Eenzaam. Alleen. Niemand met mij. Niemand met mij. Nobody with me. Geen huis. Geen huis. No home. Cocaïne. Ik gebruikte cocaïne. Alcohol. Lose everything. Ik ben alles kwijtgeraakt. Hé, welkom zus. Zuiderpark Den Haag was my home. Zuiderpark in Den Haag was mijn huis. For many years. Voor vele jaren. Praise God. Alle eer aan de Heer. Dank u wel voor het regen. I go to rehab, all kind of rehab in Holland. Ik ben daar hoe heet het? Rehabilitatie. All kind of rehab in Holland. Alle soorten rehabilitatie hier in Nederland. When I come out, worse. Maar ik kwam slechter eruit. Still on the road, no house. Nog steeds was ik zonder huis. My children don't want to hear nothing from Mijn me. kinderen wilden niks van me horen. Then one day I smoke in a crack house. En toen belandde ik in een crackhuis. And I come a friend to me and give me a flyer. En er kwam een vriend en die zei, ik geef je een flyer. And he said to me, I said to him, what happened to you? You're looking good. Ik zei tegen hem, het lijkt net of je er goed eruit ziet. He said to me, the power of Jesus Christ. Hij zei de kracht van de Heer Jezus Christus. En vanaf die dag wil ik Jezus in mijn leven. En sinds die dag wilde ik alleen maar Jezus Christus. Since that day I want to have Jesus. Sinds die dag wou ik alleen maar Jezus Christus. I began to look for Jesus. Ik kijk alleen naar Jezus. Because omdat nobody can help me, no man. Niemand kon mij helpen, geen Even mens. my family don't want to see me. Zelf mijn familie kon mij niet helpen. But when they know Jesus, maar toen ik Jezus leerde kennen, I come in other strongholds. Kreeg ik nog een zwarte band. Jail in, jail out, jail in, jail out. Years in jail. Gevangenis in, gevangenis uit. Years in jails. Ja. But I had the Bible. Maar ik heb de Bijbel, schrik niet voor het I had the Bible. Ik heb de Bijbel. My last year in the jail.
Hey, vele jaren in de gevangenis. My last year in jail. Mijn laatste jaren in de gevangenis. Toen heb I get the revelation. God come to me and speaking to me. Ik heb de openbaring gekregen dat de Heer kwam en sprak met mij. My last year in jail, I was in another country. Mijn laatste jaar in de gevangenis was ik in een ander land. God tell me, I sent you back to Holland. God zegt tegen mij, ik stuur je terug naar Nederland. Me go to Holland, what I have to do in Holland? No En money, nothing. Ik dacht, wat ga ik terug naar Nederland doen? Ik heb geen geld, ik heb geen huis. But when my jail time finished, I come back to Holland. Maar toen mijn gevangendagen afgelopen was, kwam ik terug. But I come full with the word. Maar ik kwam vol met het woord. Full with power. Vol met kracht. I go anywhere with my Bible. Ik ging overal met I mijn speak Bijbel. anywhere about Jesus. Ik ging overal I praise spreken his over name. Jezus. Ik spreek over Jezus. And then I remember. En dan herinner ik me. All my life I remember what Paul said in Galatians 1. En mijn hele leven. Chapter 1, verse 1 and 2. En mijn hele leven dacht ik aan. It's not by the will of man. Wat apostel Paulus sprak in Galaten 1 en vers 1 en 2. Was not by the will of man. Het is niet bij de kracht van de mens. Man Het is niet keep bij me de wil down. van de mens. I was slave from the man. Ik was een slaaf van de mens. I don't know what to do. Ik wist niet wat te doen. But when I got the word, Maar toen ik het woord ontving. when I studied the word, Toen ik van het woord sprak. when I separate myself, stay home, Toen ik mezelf met de Heer zag. meditate in the word, En ik heb in de dag en nacht in het woord Day and gemediteerd. Dag en nacht. I can tell you, something happened in my life. Ik kan je vertellen, iets gebeurde in mijn Ik heb een leven. huis in Delft gekregen. Ik heb hier in het Delft een I huis looking for a gekregen. church. Ik heb een kerk I don't gekregen. can find any church. Ik kon geen kerk vinden. But I had Jesus. Maar ik heb Jezus. I was so powerful. Ik was I vol need met a de church. kracht. I don't can find a church. Ik kon geen kerk vinden. Nobody can show me a church. Niemand kon mijn kerk And wijzen. one time, En in één keer. I saw two guys from Africa. En ik zag twee Afrikaanse heren. They tell me to go to a church by the preach there. Zij vertelden mij, ga naar een kerk. And since that time, something happened. Sinds die dag is er iets gebeurd. I feel closer to God. Ik ben dichter bij de Heer Something gekomen. happened. Iets is gebeurd. I meet new people. Ik heb nieuwe mensen New ontvangen. family. Nieuwe familie. People who love me. Mensen die van me houden. Praise God. Halleluja, alle I eer aan de close Heer. myself in home. Ik heb mezelf weggesloten, opgesloten met de Heer in het huis. Because holiness is when you close yourself. Want heiligheid is wanneer jij je apart zet voor de Stay Heer. home. Blijf huis, Read your thuis. Bible day and night. Lees je Bijbel dag en nacht. Let the word get life in your life. Dat is het woord die tot leven komt. When I go to the church, Toen ik naar de kerk ging, something happened. iets is met mij gebeurd. I come home. Ik kom thuis. I see something happen. Ik zie dat iets is met mij gebeurd. I call the pastor. Ik belde de pastor. The pastor tell me, oh, something happened. I want to meet you. Hey, de pastor vertelde hem, iets is met jou gebeurd. Then the church come close to my house. En de kerk was dicht bij mijn I huis. say, praise God. Ik zei alle eer en glorie. 1 minute from my house to the church. 1 minuut van mijn huis. Praise God, the pastor has said. Alle eren. Glory to God. Glorie voor onze pastor en zijn. You guys see this man Halleluja. there? This man come to pick me home. Onze pastor. Come to my house. Pastor Hassan kwam bij mij Talk thuis. to me. Hij sprak met mij. Give me good feeling. Hij gaf me goede gevoelens. I feel my own. I see, oh, thank God, this man come in my house. Ik dankte de Heer voor deze pastor. Dat But ik it's binnenkwam. not easy. I got a lot of battle. Maar het is niet makkelijk, want ik heb verschillende strijd. But I see the glory of God. Maar ik zie de glorie van de Things in Heer. my life change. Mijn leven is My veranderd. children come back to me. Mijn kinderen zijn My terug family naar come mij. back to Mijn me. familie is I terug. got a nice house. Ik heb een mooie I huis. got a beautiful wife. Hey, ik
heb Praise een vrouw. God. Hey, halleluja, santo. Praise God. Alle eer aan de Heer. I can tell you Ik kan je vertellen what God did in my life. wat God in mijn leven heeft gedaan. Powerful. Is krachtig. Because the way I speak, Want de manier hoe ik spreek. I don't have to study the word. Ik hoef niet het woord te But studeren. when I come, make myself to give God a chance to speak. Want wanneer ik tot de Heer kom, dan laat ik de Heer tot mij spreken. Then I know God is with me. Dan weet ik dat de Jezus met mij is. I praise God that Ik geef alle eer aan de Heer. Pastor Racent and his wife En Helena. ook ik Praise dank God. de Heer voor het leven van Pastor Because Racent en they Pastor gave me Helena. good feeling. Want hun hebben mij die I see mooie God gevoelens in them. teruggegeven. I see God in them. Ik zie God in hun. And I see all of the battle. Ik zie ook al die strijd. As a good Christian, you need to have battle. Als je een goede Because christen it is bent, in a moet je war. strijd hebben. Because you are in a war. Want het is een strijd. You Het are is a een oorlog. soldier. Je bent een soldaat. I come like a general. Ik kom als een Strong christen. man down. Om de sterke man I naar we come beneden and te down to brengen. put the strong man Halleluja. down. We brengen hem naar The beneden. power of the gospel. De kracht van het The power of evangelie. the Holy De Ghost. kracht van de Who Heilige lives in me. Geest. Hey, die I leeft in can stand ons. here. Shakalabasoko. Full anointing. Hey, Full with hey, power. Hey, kijk, Because vult met kracht. my destiny helper. Want ik heb mensen die I mij have a helpen. good destiny helper. Ik heb mensen die mij kunnen We have a helpen. good destiny helper. Wij hebben mensen die ons met ons Show us the way. En die ons de weg wijst. Who have the patience with us. Oh, die geduld met ons hebben, want we zijn niet makkelijk. Why zijn niet- we're not easy. We're not easy. But praise God. Alle eer aan de Heer. Glory to God. Alle glorie aan de Heer. Not from ourselves. Het is niks van ons. All the honor and glory. Alle glorie aan To de him. Heer. Aan de Heer Jezus Christus. Come on, statue. Hey, Yarabadoto. Hey, wanneer een vrouw When a in woman. kracht staat, is omdat een man Hallelujah. heeft die weg gedaan voor de vrouw. Ja? When a woman stands and a man by his side, because De God man. gives the man always a woman to sustain them. Hey! Halleluja. Halleluja! Halleluja! Alle vrouwen, alle heren aan de heren! All honor and glory, all the honor and glory to the woman. Hey, we zijn niet makkelijk, vrouwen. Oh, we're not easy, Ja. woman. God bless your womb. God bless your womb. Every Hallelujah. woman here. God bless you all. It's not by pain, but it's because God has said you have to. Yes. You have to do it. Yes. Today is the day. Change gonna be Yes. in your life. Yes. Change gonna come in our life. Yes. It's because of our testimony. Yes. It's because of our testimony. Yes. It's because of our testimony. Glory to God. Oh, we're gonna give the Lord the glory. Oh, we're all the gonna honor, take all the it. honor and glory We're unto gonna God. break the All the stronghold. honor and glory unto God. It's Hallelujah. not by power. It's not by man. It's by the power of the Holy Spirit. Oh, yes. Amen. Hey, Oh. het was niet makkelijk in deze wereld. Yeah. Hey, makkelijk was ik niet. Deze wereld moest teruggeven aan de Heer, want ik ben I was van de not Heer. I was not easy in this world because all those things happened to me, but praise God, I am here to testimony to you guys. It's because we are of the Lord, oh God Almighty. Oh, we are sent by the And Lord. we are here in this world, but this world, we don't belong to you. Oh, wij behoren niet aan de You have to wereld. give Jesus back. Wij behoren aan de Jezus Christus. Ja. The atmosphere is changing. Oh, ja, de lucht, kom bij elkaar. Ja. This church, Zeker. we stand upon the Mount Zion. Oh, Santo, yes. Yes. Oh, shakara ba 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 setara ba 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 ba. Yes. Oh, er is kracht. Laten we opstaan. Er is Laten we power. opstaan. Jullie hebben kracht.
Laat deze wereld, deze There is power grondwegen. in the word. Wij zijn hier met kracht There is power in gekomen. the... Om elke muur daar die de Every mensen wall, verzorgen. every wall. We breken het door. Every wall. We breken ze. We pull them We down. verbreken We ze. pull them In down. de naam van Jezus. Oh, we pull them down. De kracht van bevrijding. Oh. De kracht van verlossing. Oh. Het bloed van Jezus is nu aanwezig. Yes. Ja. The power of the Holy Ghost. Laten wij de mensen vertellen wie Jezus is. Jezus heeft mij verlost. Jesus Christ deliver me Hey, from from cigarettes. cigarette, Hey, from casino. from casino, Hey, from, you know what? I was the second woman ever married man for 20 years. Oh, my God. ik had Hey, relatie it's not a shame. It's not a shame because it's the power of the Lord that came to me and loosed me. Oh, Hey, yes. there is power in the name of Jesus to loose to loose you from any bondage. Oh, yes. From any bondage. But, Don't be ashamed of your testimony because the devil knows who is standing here. oh, yes. And The devil it's waits because by the power of Jesus, be loose. Be loose of your own will. Yes. Be loose of your own will. I was loose. You know what? I'm not ashamed. I'm laughing against the enemy because I'm free. Yes. Because I'm Ik ben free vrij. Ik ben niet bang. Ik from ben any vrij. witchcraft. Witchcraft. Ik ben vrij. Hey, Mijn hele familie was in voodoo. family serve the devil, the witchcraft My family powers. serves the Hey, voodoo. let them be The destroyed and be voodoo. rebuked. I was against delivered them. from the voodoo. Because the deliverer is here. Yes. The deliverer is here Yes. to clean your way. Yes. To make you a new woman, a new man. Yes. Ah, Yes. there is power. Just give your life today to Jesus. No depression Hallelujah. anymore. No Glory to God. stress. We thank you. Yes. No poverty anymore. No poverty, no shame. Glory to God. We thank you. Thank We you. give Jesus all the glory in this Thank you, day. We Jesus. love you, brothers and sisters. Yes. Let we come and take the souls from the enemy because that's why we are here. Glory to God. Thank you. We love you. God bless you all. God bless you all. Amen.